Ja, het wie was spannend, juist in de harmonie. Het moment dat alle stemmen van de jury bekend binnen voor de winnaar van Lied Internationaal. Which means The winner is Zombie! En dat is Zombie, de Samische band uit Finland. De juryprijs weer dus voor Zombie, de Samische band uit Finland. En de publieksprijs weer voor Michael Azzori, alias Dr. Dre en zijn creeposse uit Sardinië. En de Friese deelnemers, het langste en de het popacademieproject van Laurens van der Meulen, eindigen op het 5e plak.